mooi fort. Hi Mats. I'm here with my family on holiday at 2 weeks, and we play football every day, and we are here and have very fun. Ja, je merkt wel als het echt het weer wel goed is, zoals je nu ook ziet, dat er redelijk veel animo voor is. Dus dat mensen zich gauw in gaan schrijven voor een plekje op onze Pitches Pubbaan. Een beetje door de knieën zakken en met een mooie swing naar achter kunt u hem zo wegslaan dan. Wat vind je hier nou zo leuk aan? Dat je gewoon heel hard tegen een bal aan kan slaan. We hebben wat aantal groepjes die zich ingeschreven hebben. Maar er zal ook altijd wel wat spontaan binnenkomen. Dus we hopen dat er straks nog wel redelijk wat bij gaat komen. Zodat we gewoon weer met deze dag lekker volop kunnen draaien weer. Chilling, relaxing, drinking beer, holiday.